Stella neemt me mee terug naar Dordrecht, naar de Helsluis. Een bijzonder rijksmonument en een plek die in het verleden op meerdere manieren belangrijk is geweest. Ja, dit is een hele mooie plek om jullie te laten zien dat de natuur, economie en heel veel belangen samengaan. Dit is een rijksmonument, een sluis, in gebruik genomen in 1864. En dit is een van de vier sluizen in Nederland met nog een groene kolk, zoals we dat noemen. En dat is dat groene taluut wat je hier ziet tussen de sluisdeuren. Dit plekje, dat vertelt zo ontzettend veel verhalen. Verhalen van de Tweede Wereldoorlog, waar deze sluis met de crossings bijzondere spullen heen en weer werden gehaald. Medicijnen, mensen. Ze werden ook mensen uit bezet gebied gebracht en naar het vrije Brabant gebracht. Ja, en die verstopten zich dan in de Biesbos. Want ja, dat was natuurlijk een enorm getijdig gebied waar je je goed kon verstoppen en waar je echt de weg moest weten. Ja. Maar dit is nog een plek. Hier kwamen ook de grindwerkers langer nog. Die kwamen ze hier naartoe met hun praam. En dan bleven ze een week in de Biesbos voordat ze met een volle lading weer teruggingen. Al die verhalen samen, die vertellen eigenlijk het verhaal van de geschiedenis van de Delta. En dat maakt deze plek een pareltje van de Nederlandse Delta.